extra video. Wat is dit en wat gebeurt er? Wat is dit? Welkom allemaal, mijn kapsels zitten helemaal fantastisch vandaag. Praatjes als volgt, ik ben gaan vloggen. Ik dacht, weet je, ik noem het kanaal niet meer de Kelvlog, ik noem het Calvijn. En daarom ga ik juist vloggen, want dan maken jullie helemaal gek. Deze is niet zo heel lekker. Gelukkig heb ik er nog drie. Ik kreeg een mailtje van de organisatie van een festival genaamd Generation Discover. En ze vroegen mij, yo, wil jij bij ons festival aankomen? En toen zei ik, oké, ik heb toch niks te doen. Ik ga daar wel heen, lijkt me super gezellig. En toen was ik daar en toen gebeurden er allemaal hele gekke leuke dingen. En dat leek mij leuk. Oh, ja, ja. En het leek mij leuk om dat te filmen en om dit kanaal te zetten. Want ja, dat is al een tijdje geleden en het leek me gek. Dus vandaar veel plezier met het kijken van een vlog. Gezellig. Op Calvijn. Oké, ik ben aangekomen. Kijken, moet ik iets meenemen? Volgens mij niet. Laat die wel gewoon inliggen. Ik reed hierheen en ik zag al nogal wat kids. En dat is dan altijd het ding van een YouTuber. Van oké, er kunnen twee dingen gebeuren. Of je loopt naar buiten en er is niks aan de hand. En mensen kijken je video's blijkbaar niet. Of je loopt naar buiten en ze herkennen je wel en dan gebeurt er iets. Ik word altijd een beetje zenuwachtig van. Maar ik ga gewoon naar buiten en dan gaan we het wel zien. Hebben jullie het een beetje naar jullie zin? Ja! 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 Oh my god! Met z'n allen? Oké, het is dus vrij druk hier hoor. Doe de dem! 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 Oké, oké. De situatie is dus een beetje als volgt. Ik ben hier eigenlijk om wat leuke dingen te filmen. Zoals hier achter me en allerlei van zulke domes. Alleen eigenlijk is elke dome gevuld met kids en gevuld met kijkers. En dat vind ik heel erg gezellig. Alleen daardoor wordt het allemaal een beetje onoverzichtelijk en een beetje chaos. Dus ik ga weer naar ergens anders toe kijken of het daar leuk is. Ik zie hier ook weer allemaal mensen kijken. En die mensen moeten eigenlijk naar die vrouw kijken. Maar die kijken nu naar mij, dus dat is niet helemaal de bedoeling. Dus ik ga er weer vandoor. We gaan weer naar buiten. Oké, ik ga hier dansen. Het plan is dus om te gaan dansen met hun. Daar moet het. Oké, ik ga nu een koptelefoon opdoen. En als het goed is, hoor ik dan niemand meer. Dat is wel even lekker. We gaan even lekker potje dansen. Wat gaan we doen vandaag? Wat is het plan? We gaan een selfie nemen. Oké. We moeten even eerst wat rijden laden door te dansen op deze dansen. Oké. En dat gaat dan op de tv gaat dat gebeuren. Ja. Oké, okay. We moeten allemaal springen. Dit wordt de snelste selfie ooit gemaakt. Hebben jullie ook paprika toevallig? Nee, geen paprika? Oké, okay. Nou dan maar een banaan. Oké, okay, we zijn dus heel even backstage, de plek waar gewoon de crew mensen zitten en weet ik wat allemaal. Ik heb lekker banaantje en lekker watertje, dat was ik wel even aan toe. Ik vind het allemaal leuk en aardig, ik heb een aantal dingen kunnen checken, alleen het is gewoon echt super druk. Alleen er is natuurlijk één plek waar je gewoon lekker afgezonderd zit en dat is daar bovenin het reuzenrad. Dus dat ga ik even doen, daar wil ik even in. En ik wil eigenlijk de directrice van het Shell Festival vragen om met mij in het reuzenrad te gaan. Dat is mijn doel voor vandaag. Dat wordt mooi. Eet paprika's mensen, hier hebben ze geen paprika's, alleen bananen. Oké, ik ga dus een auto in elkaar zetten, net als al deze technische kiddo's. Ja, ik ga maar in het hoekje zitten. En dan ga ik kijken of ik er wat van kan. Ik denk dat ik dit gewoon zelf doe, maar eigenlijk zij helpt mij met alles. Zij is degene die het precies weet. Ik moet eerst mijn autootje afmaken. Ik mag tegen jou racen. Oké. Ja? Als je niet wil, hoeft het niet. Ja? Oké. Okay.
heb dus mijn auto gemaakt. Ik heb een autootje. Ik ga nu racen op dit ding. En het wordt super, super leuk. Ik wou tegen dat meisje racen naast wie ik zat. Maar dat duurde iets te lang. Dus ik ga nu hierop. Als het goed is. Kijk, dit is mijn auto. Hoi. Hallo. Hallo. Alles goed? Ja, met jou? Ja, ik heb dit gemaakt. Jij hebt dit gemaakt? Ja. Wow, wat cool. Dat is toch niet normaal, of goed? Nee, ja, ik vind hem er heel gaaf uitzien. Ik ben heel benieuwd hoe dat dit gaat doen. Ik weet niet eens of je het doet. Nee, ja, ik heb niet even verteld. Nee, nee. Nee. Nou, laten we dan heel even testen hier. Oké. Okay. En zet van de buiten, zou ik zeggen. Oké. Okay. Zeker weten. Ik ben er klaar voor. We gaan racen, dames en heren, jongens en meisjes. Ik ga aftellen en dat wordt natuurlijk helemaal fantastisch. Ik wens mijn tegenstanders heel veel succes. 3, 2, 1, go! Oh, ik zeg voorop. Hey, dat ben ik. Ik ben die. Oh, ik ga nu heel langzaam. Maar je bent wel even op lopen. Ja. Oh, dat is niet normaal. Dit is mijn ding! Nee! Nee! Mijn auto is kapot. Ja! Ja! Hij doet het weer! Kom op! Hij is weg. Ja! Heb je gewonnen? Gefeliciteerd! Goed gedaan. Oh joh, niet normaal. Ik lag voorop, hè. En toen op een gegeven moment besloot mijn auto om er gewoon mee op te houden. En toen was het klaar. Oké, de volgende stop is dit reuzenrad. Het plan is nu om even tot rust te komen om in het reuzenrad te gaan. Oké, we gaan erin, jongens. We gaan het doen. Oké, op dit moment eventjes in het reuzenrad. De fantastisch mooie omgeving te bekijken natuurlijk. Nou, het is niet normaal dat die gebeurt. En de tweede eigenlijk hoofdzakelijk, omdat we dan even kunnen chillen en wat frisse lucht hebben. Het was in het Makendome, in de autoracebaan, was het nogal warm. Ik kan wel even een paar minuutjes in dit reuzenrad blijven. Bedankt aan deze mooie jonge dame. Bedankt voor alles. Graag gedaan. Ja, dit is iets anders gelopen dan je had gedacht volgens mij. Ja, de tent is afgebroken. Ik dacht dat het straks komt. Maar het enthousiasme van die kinderen is echt ja, toch? Waanzinnig. Ja. Nou. Ja, heel leuk. Fijn. Oké, ik ga dus hier mijn eigen stad bouwen met dit. Ik weet niet precies hoe het werkt, maar ik ga er gewoon achter doen. Ik ben niet alleen. Deze dames waren op de vlog. Hallo. Hoi. Alles goed met jullie? Oké, gelukkig. Ik ga dus even een drone vliegen. En het is de bedoeling, dat is mijn doel, dat ik het record van de baas van Shell verbreek. En dat record stond volgens mij op 4 minuten of zo. Van 4 minuten. Oké, ik heb uiterst mijn best gedaan. Deze man heeft het me heel erg hard proberen te leren. Hij heeft het super goed gedaan. Ik heb 2 loopings gemaakt, maar ik ben niet heel goed. Sorry. Volgens mij ben ik door de ring gekomen. Ik ben door de ring gekomen, dus dat was goed. En ik heb de record van Ben niet gebroken. Oké, we gaan door. En we zijn naar buiten gegaan. Via de achteringang, gelukkig. Het was fantastisch. Ik zie het reuzenrad op de achtergrond nog even nagenieten. Het festival duurt nog 1 extra dag. Maar ik heb genoeg gezien en ik ben even toe aan een beetje rust. Hallo mensen! Ik ben in de parkeergarage. Ik ben klaar. Ik ben er een paar uurtjes geweest. Het was super leuk, was echt gezellig. Het was wel druk. Het was te druk eigenlijk. Ik heb gelukkig gewoon wat leuke dingen kunnen filmen, wat leuke dingen kunnen zien. Ik ben blij dat ik eventjes in een stille parkeergarage. Oké, ik ga nu terug naar huis. Ik ga lekker genieten van mijn ritje naar huis toe. Ik vond het erg gezellig. Ik moet ook naar de wc. Ik vergeet altijd naar de wc te gaan. Oké, het is tijd om naar huis te gaan.